Dit programma werd mij mogelijk maken door een showheimer, mijn het fietsspecialist en van smaak. Dat voelt raar. Wij willen graag aangeven dat we zeer geïnteresseerd zijn om zich op te nemen in ons belofteteam. Mijn gevaarlijke krachten was tussen inkomsten. Mem, alsjeblieft, wees gewoon een blied van mij of zo. Dit gezegd hebbende, willen we u er ook op wijzen dat we eveneens interesse hebben in Jeppe Straatsma van team Jorrit Jachtbal. Mijn broer fietst ek. Misschien wat hij een keer met mij maar te trainen. Hé, joh, vorige week, jongen, ging een dikke mek, jongen. Maar die twee Italianen, hè? Ik kan er nooit zijn eigen uitkijken. Vreet de jong barbecue met de ploeg. Liet ze wel uit 42 bij Paulus Hoiting. Quintana, dat wordt hem. Dat is best mogelijk. Is nog jong. Kan een volle beter worden. Als fietsers rond de 30 binnen, hè, dan ben je op haar een best. Nou, dan hangt nog 15 hier. Remco, jongen. Hoe 15 jaar best je een baas in de Tour? Is dat dan mijn ploegleider? Nou, zo oud ben ik dan nog helemaal net. Nou, Bogert is ik nog 40 of zo. Nou, eerst om even trainen, Tink. Hé, kist volg je? Oké, Sieger. Net de mol die in, Joert? Nee, oordeloerke. Het had net door de 150 in de West. En Juste? Interval. Kijk goed. En nog een lichte fitness. Oké. En die heup? Ja, toch nog een beetje stief, toch nog wel. En er zit wat een stek in of zo. Maar komt wel goed. Het jit wel ergens om, hè? We kunnen er net op omkomen, weet je. Hoe bedoelt Bouke? Kom maar even mij. Doe maar even dicht. Wat nou, zit Bouke onder anticonceptie? Nee, spul. Du bent de eerste. De eerste wat? Komt uit de oncologie? Voor kankerpatiënten? Maar wat is het dan? Methadon. Maar dat is toch een soort van heroïne of zo? Nee, methadon is gewoon een verzachter van de pine. Tja, morfineachtig. Het is een cocktail. Methadon, cyanopine en 4 soorten uppers. Wat cafeïne, wat pep, olie, hele lietse dosis. Maar de combinatie maakt het hem sterk. Het al hier gebruikt in Amerika. Maar wat mat ik maar een kankerpil? Ze boeken er geweldige resultaten mee. Maar Bouke denkt toch net dat ik onder doping ging, of wel? Doping, dit staat net op de dopinglist. Die ingrediënten binnen al je saliets. Dit is geen spul. Bijwerkingen. Nee. Ik zal ze mijn bos vregen. Nou, dat lijkt me net zo'n goed idee. Hoe minder mensen, Wat goed om in kweeën. wie doet er toch wordt. Net hoe u sport, ze let op u. Oké. Je kiest altijd op het laatste moment nog besluiten. In een koers. Werk het dagelijks. Ja? Hij hier van die piltjes in het wasken, maar methadon of... Heet dat dom? Ja. Oh, boeken, ik zeg mega dom. Ja, hij zei dat het geen spul is. Het staat net op de dopinglist. Oh ja, ja. Tijgersperma, dat staat ook net op de dopinglist. Broek staat ook. Ja, maar... Hey. Maar als het geen kweek in... Jongen, Fausto, jongen, show hem die henne, jongen.
Vreeg je die mem, die is toch chirurg, hè? Die is kapot van die troep. Vreeg je aan maar eens. Misschien maar voor één keer. Hij gewoon flikker op. Jongen. Armstrong begon ook ooit voor één keer. En Tommy Simpson ook. Jongen, heel je voor de grootste drama's erbij, hé. Hé, de kist echt te voorzichtig zijn, zijn Paulus. Hé, dan bloeien ze duiven altijd een Captain Slow nemen. Dan wist wat, jongen, doet het eens maar lekker dat het spul skin is. Mijn gewezen bleef net als spul skin. Ja, en in de erenlist ook, ja. Smarrig gewoon een kop. Ta-da-da-da-ta-da! Ja, op uw weg, kapitein en keukenprinses. Hulde, Captain Slow. Hey, Hulde! Dank u wel, hè. Oeh, wat is dat dan? Ah, de ronde mis. Ja, beste bij het leven van man, meest mij pas dit, hè. Hey. Hey. Siga, no bitch! Barbecue? Ja, de hutfietsersbarbecue, hè? Je maait toch een vlees, hè? Wij zien de zinnen heel keer van de barbecue. Juffrouw toch. Een wielermadam niemand wil beter weten, hè? En je vrouw zo, die is me helemaal net verteld als de trouwwiest, jongen. Nee, mansje. Hoi, ik ben Paulus. Marije. Hoi. Nou, schik eens een beetje op, makkeltje. Hop, hop, hop. Fausto? Dat is mijn bijnaam. Fausto Coppi is een oude wielerheld uit Italië. Moet het hier dat je een koers nog op een panna pasta winnen kon? Jongens. Maak even een dag. Morgen is een belangrijke dag. Het, Jägerzone! Heel leuk, jongens. Leuk. De ster van de Wouden. Hè? Maar wij hebben natuurlijk maar één ster en dat is Siggen. Die coach die staat goed in taal. En voor Siggen staat er een soort op het spul, deze koers. Ja? Die een witte van de belangstelling van AWTW voor hem. Als uw kopman morgen de koers wint, dan krijgt er een profcontract. En ik heb er natuurlijk voor zorgen dat AWTW uw hele ploeg een som bijdraagt. Dus wij willen er alle beter van. Nog even, jongens. Ik wil nog even het tactische plan. Ja? 12 man vooruit in de eerste ontsnapping. Bob en Mike. Bam. Ja? De oren ploegen die stil wat man mij sturen, dus krijgen we een fikse kopgroep. Ja? Mike demareert. Ja? Maar zijn kwaliteiten zal Jeppes ploeg hem net riedelen. Dus krijgen we een achtervolging. Siggen en Paulus, die kunnen zich rustig mij nemen litten naar de kopgroep. Ja? Siggen kan Mike gebruiken als springplank en het oormaatje. Nou, vragen? Alles klaar, herr commissar. Nou, jongens, jong op het tiert naar bed. Zorg je dat je hem alles klaar hebt en om 8 uur melden bij het busje. Ja? Jongens, ik zou zeggen, op oorwinning. Hey, op oorwinning! Op oorwinning, jongens. En Bob? Oh, die is wel verder komen kennen. Maar hij traint hem in, dus druk met zijn opleiding. Wat doet er dan? Grange. Universiteit, iets met bedrijfskunde of zo. En Mike? Oh, die kan echt stompen. Onhuur. Maar is te dom. Dacht ik al. Heel even. Als de gang niet zien, maar is boy hier. Die moet mooi bediend te bed, hè? Oh, net al? Nee, ik net, nee. Zie ik hoe mooi naar erin, dus. Ja, dat hoeft er nooit. Ik kom nog maar. Ik ga goed, Won. Op jouw bankjes voor Tony Martin. Ah, lekker makkelijk, ja. 10 rit, 1 op 2, denk ik. Op jou, hoor. Maar toch? Hey. Bokt hij? Ja, toertoto. Mocht elke niet, hoor. Paulus is alleen nog wat meer als oren. Ik stel nooit. Jawel. Je hoort nog.
Stik mij. Hele tijd een beetje van je moeten slopen. Want ik dit hier nog mijn meisje in mijn eigen huis, hè? Eerst winnen. Dat wist het werken direct, ja. Voor jou precies de koers die is vlak voor de stad nog in en als was. We keep holding on. Even if we lost our way home, we keep holding on. But all I know is we won't make it through. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Showheimer, mijn fietsspecialist en van Smaak.